Marius Holla. Es buiten sehr kalt. Mit dem Wind ist das 41 oder 42 Grad. Die Temperatur der ist mal bei vielleicht 30 oder 35. Und was anyway viel zu kalt im Buiten sein. So ich das da wohl mit Eten merken. Und nu sind ich komme diese Weg für einen Tag oder zwei. Wo ich hier Freshtik Burritos merken, vielleicht nach Chile, Colorado, vielleicht nach Bistec Ranchero. Und dann jag ich mir noch ein anderes Video zu merken von ein anderes Art Fleisch. Aber immerhin, das was wir nicht da, wir haben hier werden so viel Vieh gemerkt. Hier werden so viel warm, im Büten so bärterlich kalt. Dann geht es scheinen, dann muss ich das Leute sagen, hier ist gut sein. Nur ich kann wissen, wo das die Freshtik Burritos mehr. Ich kann mal Eier, aber anyway, dann habe ich ein bisschen die Idee, was ich hier da, wenn es so schrecklich kalt ist. Und dann kann ich mir die Burritos erfrieren. Und dann habe ich den ersten Tee rein. Und hier haben wir einen Spark fein geschnitten. Nu wordt ganz uitbroeden, wat dat fein reich is. Dat wel wat maakt aan de burritos. En check mal het nächste, wat hier worst gebroed. Rührworst gebroed. Sehr schön von de Freshtik Burritos. En hier haben wir 2 Jalapenos und 3 Chile Serranos zum onze Freshtik Burritos. Wo wir uns die Peperschoten à la Brava hier fein schneiden. Und wenn jeder zu stark ist, dann lädt ihr das aus. Aber wie gleich die Serranos, die Jalapenos, die haben beides Toppen sehr fein Geschmack. Ja, und dann kann hier auch ein paar Nate Edschatten 2 schneiden. Weil man auch noch ein Portis mit Brühenbrot und durchmacht, also Burritos mag. Und wir haben hier noch was Mushrooms oder Pilzchen. Die gleich wie auch ist für man, so die da dann auch durchmacht. Die wollen dann hier auch noch mit Brühenbrot mit den Zippeln toppen, die Zippeln springen sind. Ja, nu haben wir das so wie. Nu haben wir die Zippeln, die will fangen an brun zu werden. Und dann da die Pilze, die Mushrooms durchmachen. Wo wir dort eine Minute oder 2 geben und dann, ja, nu fängt er noch schwach brun zu werden. Und dann da die Jalapenos und die Serranos zu machen. Die haben wir so, ich taub das mal. Und wenn jemand zu stark ist, dann lädt ihr das bloß aus. Wo dort haben wir ein Stückchen durchbruden. Und dann hier da dort noch ein bisschen Chesnick machen. Steck 3-4 Zehen Chesnick. Und das hier noch einmal geschert, alle durchrieren. Und dann, wir haben hier noch eine so eine rote Peperschat übergehauen, so eine Chile Marron oder Bell Pepper. Wie wollen wir das dort noch machen? Für die das zit auch noch Geschmack und das gibt auch ein feines Geschmack. Die sind ein bisschen seitig. Und die brennen auch nicht. Wo die auch die ganze laatste noch ein bisschen durchbruden. Und bei uns wurde noch ein bisschen Salt und Pfeffer bei. Das kann ich wirklich nicht ausloten. Okay, nu haben wir das alle fein durchgebrut. Brunje brood. En nu worden de eierbroden. Ja, we hadden 24 eier hadden we geslagen en fijn gebroed. Oké, de eier zijn eruit. Hebben dat ook uitgenomen. Nu worden dat gereinst en dat vlees alles taub, met de eier taub. En dat worden dat eenmaal geschet, durchrieren. Maar het waren alle fijnheid is. En daar willen we burritos maken. Wir können noch nicht vergessen den Käse. Wie gleich nehmen wir Käse machen? Was ist ein Mozzarella Käse? Das schmeckt sehr schön. Wenn die nicht Käse gleich reinst in die Stadt und Tau, dann lädt ihr den Käse aus. Also ich sage, ich kann so merkensgewählt und macht eine Burritos. Okay, dann haben wir die alle gut. Tortillas haben wir warm gemerkt. Und ich dann haben wir ein halbes Stremel so einen Käse, was sie einmal klapsen abdoen. Die darf je nicht, kann ich uitloten, was je will, aber dort hat einen schönen Geschmack. Nu wil je wissen, wo die Burritos taub liegen. Ja, sie steht da, das dort ab half, und dann nehmen je dort, und dann doe je den ab half, so steht überlein, und dann die enge ein klein bisschen durch, und dann pühe je dort alle ein bisschen näher, dann roll je den ab. Das ist sehr einfach, dann hat ein bisschen eine feine, kleine, fette Burritos. Ich wollte dort noch einmal wissen. Das geht dann ein bisschen schön, ich habe ein bisschen Kurs genommen, weil die soll taub liegen. Ja, war ein bisschen Käse, weil ich dort ablegen. Und dann einer kann ein bisschen grau und klüten an. Dann ein so ein Burrito abhaft, dann hat einer Freshtik gehabt. Ja, hat alle ein bisschen Geschmack bereiten, mit den kleinen Fingern statt ein bisschen holen. Und dann war er ganz halb Eberlein. Und dann tackt ihr das Geschmack näher, und du hast es dort. Das hat manche ein bisschen praktiziert, aber das schafft sehr fein. Das geht noch ein bisschen schön. Ja, dann war er ein. Das dort wurde dann alle down. En nu wat ik dan doe, ik dus alle gemerkt, ik heb 19 Stück gekregen. Dan doe ik die alle apart met zo'n derne plastic eral.
Da frieren die nicht so leicht uit. En dan duikt die ook nog aan de lucht neer. En den Winter alle uitzuren. En dan den doet hem dan abschrijven en dan hem vriezen neer. En dan kan zich ergens een tijd een ruit nemen, abdeven, abhärten en dan heb je Freshtik. En dan eens wat je dan broken down is plus nog koffie maken. En dan daar we niet nog lang duren wat we te Freshtik maken. En we gaan veel, ik heb maar Sammy voor ons in de met genomen. Doe, kijk mal, hier hebben we die. Eie pakt en eie lust, rijdt hem een vriezer neer. Is dan zeer handig. Ik hoop je interessiert dat en je proeven dat en dan die kan je ook met naar de arbeid nemen. Die smaken goed te Freshtik te middag en ergens een tijd. Doe, daar kan je dan helemaal van dichtbij zijn. Zeer fijne vate plasticjes. Dat zijn rijdt hem vriezer. Nächste wat we wel merken is Carne de Puerco con Chile Colorado. Dat is Schweinfleisch, dat is nog een klein beetje meer krijg eigen vroeger, maar dat hebben we en zij hier kleine schalletjes gesneden. Dat is van een schweinschalle en dan ook nog wat pork tenderloin. Je kan ergens schweinfleisch gebruiken wat je wil. En je kan ook sogar Hühnerfleisch gebruiken naar Rindfleisch. Maar van daar wou we schweinfleisch gebruiken. En we hebben hier van een kilo oder een beetje over een kilo. En hier hebben we 2 lepel zout. Hier hebben we 10 zo'n Chile Guajillo. Gedrehte Chile, oder Chile Colorado, na eins gedreht. Hier haben wir eine Sippel. Und hier haben wir 3 Teentjes Snick. Und hier haben wir Oregano, mexikanische Oregano. Und dort ich habe dann braucht ihr gewöhnliche Oregano. 1,5 Teelöffel Oregano. Und einen halben Teelöffel Cumin, Comino. Und hier haben wir Pfeffer. Und Pfeffer haben wir da 1 Teelöffel. Und nu wat je wissen, wo dort alle verarbeitet worden. Da sind eine Million Sorten. Carne con Chile Colorado. En dit is een soort, ik had het al eerder gemerkt, maar ik merk hier nu 3 kleine receptjes. Alles in een video. Moet zijn we dat wat schaffen. We worden nog met water brokken en vielleicht nog een beetje meel nu hier, Luther. Da, nu habe ich den aller Geschmack abgeschrieben. Das ist ein sehr einfaches Rezept und das schmeckt wirklich schön. Here is the list of all ingredients you'll need for this chili con carne red sauce meat. En zoals je zien kan die dies gedaan hebben, eerms uit. Wat ik leg te doen is dat vlees hebben een beetje verbroden, bruinbrood en heeft een beetje meer geschmack. En hier hebben we een beetje schweinsschmalk van gisteren een beetje Speck uitbroden. Je kan ook andere schmorts broden, wat je wil. Anyway, nu gaan we dat vlees bruinbroden. Ja, die pan die hebben we nu er nog. Woehoe! Oh ja, dat wordt goed sluisbrood. Nu word ik in deze, maar dat is gewoon alle in eingepult gaan. Wil je één ding zeggen, want dit is geheid, dat geht niet lang. Du check hem al. Nou, die dat niet lang hier dat, met bruinbrood. Weet je, dan heeft dat een veel betere smaak. Je darf dat niet, maar wenn je dan de arbeid merken, dat wordt je nu hier nicht leicht sein. Du, nu fangt er dann abzubreken, dat je nog meestal met eigen vroegen. Aber, ja maar han. Dat is fijn bruin, als neem we dat eruit en dan we vandoor wieder. Okay, next what we want to do is, we deze gedreide rode Chile Guajillo nemen. Dat zoek ik er al uit. En dan willen we die een beetje opspelen. En dan wil ik wijzen wat we dan weer met die doen, wat die fijn week worden. Oké, dat vlees hebben we nu smak bruin brood. En den klee, de eetgroepen, die hebben we uit. Goed, dan hebben we de uitbaan en dan hebben we dat zacht ja, voor 3-4 stunden of zo. Wat het fijn week is. En die tijd willen we dan dat rode saus maken. Now we're gonna take the meat, it's been browned. We're gonna put it in this pot here and let it simmer for about 45 minutes to make it nice and soft. Du willst je nicht te schrecklich viel Wutterbeeren haben, vielleicht ein Sal oder so, ein bisschen mehr. Und dann wollen wir aufpassen, dass es nicht durchkicken wird. Da, das haben wir nicht rein. Nu kann es da simmern, buddeln für 40 Minuten. Nächste Woche wir unsere Chile klären. Wir haben den Schmack aufgewaschen. Wutter haben wir hier in der Gruppe gebacken Kerzen gebracht. Nu wollen die Taudaten für 50 Minuten, dass die fein weg worden. Okay, die Peperschoten haben hier nu ein heute Wutter für 50 Minuten gesehen. Sind nu fein weg. The peppers have been sitting in boiling water for 15 minutes. They're nice and tender.
ready to be blended. Emma nu wou de species dat de alle nähren. En dan wou dat fijn maken. En dan wil je zijn kan we ze dat Chile, Colorado naam. We dat heeft zo'n zeer fijne rode kleur. De sippel die wou dan nog een klein beetje snijden. Die kan je door niet kon snijden. En dan willen we dat fijn maken. En dan weet je wat, we maken nog met flissen dat nemen wat we dan doen. Dan nemen we van dat water waar we de Chile hebben ben gekeerd. Dan kliep het bij uit. Plus je doet zoveel als we geloven dat we dat kan smaak fijn maken. Ja, nu wordt het eenmaal losbraam en dan hebben we zeer smaak het rode saus. Nu wil ik het mal wezen, wat dat zegt. Check mal dat. Eens je dan dat nach dem zeef, aber wie waren nicht, wir haben das so fein gemerkt, dat brückweg. Aber wenn je geloven dat maat, dan doe je. Ja, check mal, dat is Chile, Colorado, zeer fijne sauce. Now that's what I mean, Colorado sauce. Ja, nu staat eruit. En weet je wat, eens zit liggen dat niet. Ik heb hier 3 nate etschatjes fijn gesneden. Ik kom nog uit aan het squaden, ik wil dat ook maken. En wat je dan niet etschat maakt, dan loot je er plus uit. Maar ik leg dat. Ik zeg maar, het zijn abgewassen. Maar wenn je dat niet legt, dan loot je er plus uit. Ja, nu heeft dat hier al eine Stunde zacht gepresselt. Nu is dat zeer fijn weg. En nu zijn we uit om dat rode saus te maken. Weet je, ik heb mij eenmaal zo'n Chile Colorado gemerkt en dat heeft immer schön geschmeckt, maar ditmaal de species wat ik te maken had, dat schmeckt van der bloß extra schön spetzig mij zo. So, ik hoop je proeven dat ook en laat me weten wat het geschmeckt heeft. En nu wordt het hier nog eenmaal een stuk halve stunde, 44 minuten, een halve stunde, vielleicht een beetje dichtpresselen. En dan is dat eruit. Oh, ik kan het niet vergeten, de eetschatten. Dat zijn niet zo veel wat ik te maken heb, maar bij mij speelt ik immer zo eetschatten die geven dat nog dat extra geschmack erbij. Ja, nu wordt het eenmaal gescheit dichtgerieren en dan laat dat wat een kerken brengen en dat erop treden, dat avonds met zo simmeren dat er prisselen. En dan, want dat is goed, dan tortillas even deel holen, eens je eten dat met rijst en schobelen, dat bloos groot zo met tortillas, of met tweebak, wat immer je dan wel. Nou ja, dat ligt erst een beetje achter. Dat zit je einfach meest een roodkeel bij. Ik weet niet wie dat ligt is, waar aan eingesteld wordt, dat op ihrem zit. Rick schijn smaakt ook zeer schijn. Ik hoop je proeven dat en loop me weten. Dankeschön. Ik hoop je interesseert dat. Dat is wat ik van jou gedaan heb, als het buiten zo bad, dat ik zeer koud weer zo. Heeft een smaak clear, smaak schijn, Rick schijn, alles is door. Je bloos wat de tortillas. Woehoe! Okay, weil hier bei uns wo thuis Rindfleisch rumliegen haben im Frieser und je weet nicht, was je wel merken. Ich had hier noch ein bisschen Rost rumliegen. Nu heb ik er nog half ei gevroren. En nu wordt dat dan zeer gerne zelf weggesneden. En dan weet je wat we dan wel merken. Bistec Ranchero oder Bistec a la Mexicana. So, wenn het zo half ei gevroren is, dat schon zeer fijn dat twee snijden. So, ik weet wiezen. Anyway, en dan van door wieder. Door kraak zo. En dan zelf weggesneden. Zo wunderkraak, wanneer het half ei gevroren is. En hier hebben we 1,5 kilo abgeschneden rindfleisch. Nu wel we wat van Bistec Ranchero maken, oder Bistec a la Mexicana. Dit is rindfleisch. Je kan hinderfleisch brokken, schweinfleisch, wat immer je wil. Maar van daar willen we met rindfleisch maken. Het eerste wat we doen voor dit Bistec Ranchero is dit vlees waar we eerst met bruin broden. De oorzaak waar ik dat doe is, dan smaakt het schijner. Dat is hier dan voor mij. Viele mensen die blijven, dat staat maar het niet, dat staat maar het niet. Maar weet je wat, er zijn 150 soorten Bistec Ranchero recepten en dit is één. So, voor daar wordt het zo doen, als mij dat geïnteresseerd heeft. En nu wil ik weten wat we het nächste worden doen. Okay, den Disco haben wir ab ihrens heute. Wir haben hier ein bisschen Schweinschmalt, was wir gestern haben immer geholt von Spargelbroden. Und nu war das Rindfleisch erst mit Feinbrühenbroden. Kijk mal, dan presselt dat voetslauw.
Okay, dat rindvlees hebben smaak. Brunjebrot, we dat eruit nemen en dan komt het nächste. Zit ik zeer fijn, heeft een fijne klei gekregen. Dat wordt schijnend onkassieren. En wat je wat, krijgt is ons Chile con Carne Colorado. Dit vlees waar we nu ook kijken. Voor een stunde of zo, dat we een kerken brengen, dan keep het goed aan. En er voor een stunde simmer laten. We're gonna let the meat now simmer for about 45 minutes to an hour to make it nice and tender. Nou, nu kijk je wat. Hier hebben we 3 natte eetzakken. Als je het liggen daar, als je dat niet, dan laat je dat uit, want je dat niet liggen. Hier hebben we peper, krijgt dan als je het interesseren dat. Vielleicht een halve theelepel. Hier hebben we 1 theelepel oregano, Mexicanische oregano, want je niet hebt dan de andere oregano. Hier hebben we 1 theelepel cumin, comino. Hier hebben we 3 of 4 teen chesnek. Hier hebben we een rode peperzout. Dat noemt zich chili marron of bell pepper, een rode. 2 chili serrano, 2 chili jalapeno, 2 zeppelen en 2 Roma bacaljanen. Nu willen we dat fijn snijden en dan willen we dat reinmaken. Toch, nu heb ik dat alles smaak opgeschreven, want je bent levende fehlt wat oder dit en dat, wil je dat niet maakt, dan laat je dat ook uit. Maar hier heb ik dat even gezegd, merk je dat echt dat gleich. Hier is een list of all ingredients. Oké, dan willen we nemen dat je eens alle smaak fijn snijden, dat alle ruid is, dan zou dat alle op eenmaal durchbroeden. Toch. Eetzakken, chesnek, alle grijns. Krijgt is dat. Ja, dat chesnek dat lijkt zeer fijn te snijden. En mir raad zo wie ons disco hebben dat je scheert uit, waar we een typisch schweinsmalt nemen. En dan willen we met de zeppelen dit eerste afhangen. Door van als het fijn wordt in disco, kijk dat hier waar het presenteert, waar die allemaal fijn uit hebben en wel wat brood, dan ligt het toen niet helemaal lang en kale vaten trekt op val. Zeppelen vangen bruin te worden, de nächste waar we de pilsje doen nemen, die gelijk nog pilsje maken. Veel gleichen dat niet, dat is vielleicht niet mooi, maar wie gleichen je dat? Dan krijg je dat ook, dat uitloten, dat zie je dan wel. Laatst nog dat kleinste alle maakt, dat eenmaal weer terugbrood en dan staat eruit zum maken ons vlees. En dan ganz te laatst waar we onze eetzakken dat nog maken. Eenmaal 5 minuten terugbrood en dan lijkt het wel uit. Nou hier dat jefje bloos geen eng. Oh, die hoort nog vergeten, die bacaljanen, die wilden dan nu ook nog schwin maken. Maar die daar doet niet lang terugbrood. Oh, men zegt, wie wil je niet in chesnek vergeten? Garlic, almost forgot. Ja, maar die maakt me ganz te laat, ik weet. Anders wordt hij beter. Maar die met de zeppelen top dat zwart broeden. Ik would zeggen, dat is right. Dat gaan we hier nu uitnemen. Alright, nu zijn we uit omdat je eens alle hier maken vlees. Wauw, dat ruikt nu al schijn. En wat je hier daar, dat je eens alle te goed broeden, maar dat schmeckt mir dann immer all ein klein bisschen gleich weich, weil das klein bisschen Fährbrot echt gleich, wenn man das schmeckt dann besser, aber die kann je dann so gewählen. So, hier haben wir noch was Speck geholt, räuchert Speck von gestern von unseren Freshtik Burritos. Und Speck kann ja einer nie nicht machen, was das wohl am Stück sein. So, wir wollen hier noch was Speck machen. Und das wird der hier nicht leider einen sehr feinen Geschmack geben. Rindfleisch und Speck passt ja auch immer fein taub. En nu te laatst waar we den cumin en dat oregano hier maken. We're gonna add the cumin and the oregano. Ja. En nu dat je schijt daar hier nog peper zoveel schiet aan het luiken. En nu laat het hier afhangen te presselen. Waar we het op een kerken brengen, dan zal het hier zaaltjes presselen voor een halve stunde of 44 minuten. En wat je wat, en er staat zout, waar we zo'n rinspulver brokken. We're gonna use this beef bouillon instead of salt. Waar we er wat maken, en dan bij ons kan je smaken, want dan wordt meer fehlt, wegen zout en zo'n geschmack, dat je er meer bij doen wat die blijven. Ik leid ook wat, dat zou je fijn doen. Nou ja, ik moet zeggen, de Bistec Ranchero is eruit, fijn dikke soep. Nu willen we opdassen. Ik wil het niet voor jullie smaken, ik kan niet van deze recept voor jullie smaken, maar ik hoop je interessiert dat. Merk dat ook. En laat me weten. So, danke schön für nu hier von Strickland, Buena Vista. Auf Wiedersehen.